En dan nu? Hallo kijkers. Praten met elkaar is altijd beter dan langs elkaar heen leven. Als ik niet weet wat er is, kan ik je ook niet helpen, zei mijn oma vroeger ooit tegen me. Verbaast je zich er ook altijd over dat er zoveel troep op straat ligt? Nou ken ik best veel mensen, maar niemand die ik ken gooit rommel op straat, zeggen ze. Ik heb goede vrienden. Er zijn al allerlei acties bedacht om het zwerfvuil terug te dringen. Maar wellicht is er nu dé oplossing. De rommelfluisteraar. Want zeg nou zelf, wat is er nou beter dan rechtstreeks met de betrokkenen contact te maken? In deze wereld vol van communicatie wordt er heel wat langs elkaar afgeleefd. De rommelfluisteraar maakt rechtstreeks contact, spreekt de betrokkenen direct op het ongewenste gedrag aan en probeert op deze manier de mentaliteit te veranderen. Hallo propje, wil je misschien in de papierversnipperaar of had je liever in de oud papierdoos gelegen? Hallo glasplintertjes, jullie waren samen zo'n mooi flesje. En als jullie weer in de recyclebak terecht waren gekomen, waren jullie weer een nieuwe bierfles geworden. Dat is toch veel leuker. Hallo bekertjes. Het is toch helemaal niet zo gezellig, zo alleen op straat, hè? Willen jullie niet meer bij die groep horen? Kom nou toch, jullie kunnen het. Oh, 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 lieve verwaterde beukjes. Wat zien jullie eruit, zeg. Dat had toch niet gehoeven als jullie met asbak en al meteen in de groene afvalzak gegooid waren. Dankzij de rommelfluisteraar wordt de wereld misschien een stukje schoner. Bedankt voor het kijken en tot de volgende week. Ga ook rommelfluisteren. Je kunt het, je kunt het, je kunt het.